De provincie is bot verrast door de stikstofplan die het Aroene Vreed presenteert binnen. Deputaire Klaas Fokkinga wil vasthouden aan het eigen programma Uitviering Stikstof. De provincie schreeuwt dat in een stevige brief aan de verantwoordelijk ministers. Verslagjouwer Onno Valkena is op het stuit in Baaien. Daar had het college het officieel reageerd op de plan van de minister. Onno, wat staat er in die brief? In de brief van de provincie Friesland onder de 2 landbouwministers staat dat boeren en workje, de melkveehouderij, ja, dat jert bij Friesland en zat in Den Haag vlienenwieken omgien is, met de boeren stonden. Ja, dat moskert de provincie per vast net. De provincie is onaangenaam verrast en hoort daarom vast om de Frieske aanpak met een eigen uitvieringsprogramma stikstof. Ja, de percentages in dat Frieske programma binnen een stuk leger als in die van het Riek. Maar ja, met die legere percentages verdochen je wel onder wet, zei deputaire Klaas Fokkinga. De doelen die steld worden, de gebiedsdoelen, die ben ik richting jaand. Dus we zoeken nog alle ruimte om zelf eens invulling daarom te jaan. Dus je bent net van doel om je aan die kaart te horen? Nee, die kaart die lezen we, zat die nou is gewoon naar Stuisdel. En je wil dan toch gaan met de Frieske aanpak? Ja, we hebben eigen aanpak en in die eigen aanpak is ik een kaart aanwezig wat dat betreft. En die broeken we eerst als basis om met alle sectoren dat verder uit te werken. Dus je wil het teruggaan met het Frieske uitvieringsprogramma. Kan je de boeren en ik de grange aan dat het daarbij bloedt. En dat het Riek er net nog een keer hoe komt. En jou ik hoe roerig zit. Ja, granges kun je natuurlijk in die zin, ja, want het Riek is het Riek en wij zijn het middenbestuur. Dus in die zin kinderen meer ik vanuit het Riek barren. Maar we gaan wel uit van de wet stikstof, zoals die er nou is. En dat is ook de basis dat we verder werken. Maar kind dat eens wel, want de minister wil terugzetten met deze stikstofaanpak. Ja, nou Tongensje, daar zit de minister aan tafel met alle landbouwdeputairen van Nederland. Dus ik bij deputaire Klaas Fokkinga. Nou, Fokkinga die zei, ik ga uit van de wet. En ik voldoen aan de eerste van de wet, mijn stikstofprogramma. En misschien is dat ik wel een betere uitwaai uit de problemen als de aanpak van de minister. Want die zwaagt er alleen nog maar voor dat de sector en de bestuurders en de politiek, dat die ja, met lulke Holland varen waar roersteen, dat er heel net meer praat wordt. Laten we dat nou hier in Friesland aanpakken met een gebiedsgeruchte Frieske aanpak. Dankjewel Onno. We komen aas bij waarom. Ek de boeren op Skielge willen zo gauw als mogelijk meer duidelijkheid over de stikstofplan. De burgemeesters van alle Wateilanden truinen daar ook op aan. De boeren begrijpen net een soort van de plan die het uitgaan van een stikstofreductie op de eilanden van 40 tot meer dan 95%. Nevens de kaart die bij de plan zit, maakt er op het eiland van 40 tot 95% reductie van de stikstofdelslag Hellewerre rond 2030. De burgemeesters van de Wateilanden zijn het daar net mee eens. Ze vinden dat het stikstofprobleem net alleen nog bij de boeren leidt. Burgemeester Van der Pol van Skielge wil dat er iets jongen wordt naar andere sectoren, zoals de industrie en de schipveert. Wat we vooral vinden is dat we heel veel last hebben van stikstofdepositie van bijvoorbeeld de industrie uit de Randstad en Engeland bijvoorbeeld en ook van de scheepvaart. En wat wij eigenlijk willen vragen aan Den Haag, ondanks het feit dat het nu dus bij de provincies ligt, is om de waddentoets toe te passen. Want stel nou dat de landbouw verdwijnt, dan moeten we alles gaan aanvoeren. Vrachtschepen, vrachtwagens. Ja, en dan is ook die hele vermindering van stikstof uiteindelijk een wassen neus als je weer extra vervoersbewegingen hebt. Boer Gerard Cupido het 144 kei. Hij kan haast net leeuwen dat de plan uitvierd worden, zat ze er nou lezen. Het is natuurlijk wel een flinke bom die er over heel Nederland gegooid wordt nu op de melkveehouderij. En dat is wel jammer eigenlijk, dat het zo gebeurt. En dat het niet het hele plan met industrie en alles erbij tegelijk gepresenteerd wordt. Dat was misschien beter geweest. Nou ja, wat ze nu stellen, dat is gewoon zo onrealistisch. Daar kunnen we gewoon eigenlijk helemaal niks mee. Het is, we zitten hier maar met een paar boeren op de Schelling. We hebben hier 11 boeren en wat hobbyvee. En we moeten voor 1000 hectare hier in de polder zorgen. En als je dat allemaal weghaalt, dan wordt het gewoon een zootje hier ook. Dat het probleem ompakt worden mat, daar is het op Skielge wel door eens. Maar de burgemeester vindt het ook belangrijk dat er in de toekomst nog gewoon boerenproducten van het eiland zelf zou komen. Omdat die oors van de wal onvierd worden matten, wat ik belastend is voor het milieu.
Er zal wellicht wel iets moeten gebeuren, maar goed, dat ligt nu bij de provincie. Volgend jaar juli moeten zij daar een plan toe indienen. Maar wat ik net al zei, wij zullen als eiland ook deels zelfvoorzienend moeten zijn, want alles aanvoeren is ook onmogelijk. Dus boeren verdwijnen van het eiland, ik zie het niet zitten. Deze 1000 hectare zal de gemeente dan moeten beheren. Dus ik denk dat de kosten die vliegen omhoog voor de burger hier op de Schelling. Het zal alles verruigen. De waterhuishouding loopt in de knoei. Dus ik denk dat de Schelling helemaal niet zonder boeren kan. Nou, als ik bijvoorbeeld buureiland Vlieland neem, daar zijn 0 boeren. En het eiland is ook autoluw. Dus hoe dan 95% reductie realiseren? Ik zou niet weten hoe. Ja, Anno, de provincie had wat zijn hoe de situatie op de Wateilanden. Hoe sjoggen ze daarna? Ja, de provincie is heel kritisch hoe dat onderdeel van het plan van minister Van der Wal. Vlinier had de vakgonger van minister Van der Wal, Carola Schouten, nog op Schiermonnikoog een contract ondertekenen met alle melkveehouders daar. De boeren daar die haar vee inleveren, die produceren minder molken, maar dat doen ze wel op een dwarseme en circulaire manier. Ja, en Sassoet, zei de provincie Friesland, motten op Schiermonnikoog. En daarvoor, voor die aanpak, voor die wijze van werken, moet ik rond te wijzen op de Ooreilanden. Er ben ik partijen voor en er binnen partijen zin deze aanpak. Hoe liggen de verhoudingen nou dan? Ja, het is ingewikkeld, hè? Want VVD-minister Van der Wal wil terugbroezen. Een pad van haar eigen partij is op die plan zin. Er binnen politieke partijen die het hartstikke voor de plan binnen. D66 bijgelijks. Ja, en in Friesland zit de Partij van de Arbeid. Ik in het college van deputaire steden. En fractievoorzitter Hetty Jansen, die maakt het haar wel wat zwaar genoeg. Ze zei van, ja, er moet polderen worden, er moet oerlijn worden. Mensen moeten maar onder slag om te werken aan de oplossing van het stikstofprobleem. Ja, nee, daar maak ik me hele grote zorgen over. En het stikstofplan wat er nu ligt, werkt niet echt mee om de dialoog weer op gang te brengen. Omdat het zo hoge eisen stelt, dat daarmee alleen de hakken nog maar meer in het zand gaan. Dus dit stikstofplan dat er nou lijkt, integraal uitvieren, dat vind ik jou net realistisch. Nee, ik geloof wel in de berekeningen en in de modellen die ten grondslag liggen aan dit plan. Ik geloof ook dat er echt nodig wat moet gebeuren. Maar als je zo'n omvattend plan in één keer presenteert en dan ook nog zegt dat binnen een jaar die programma's gereed moeten zijn, dat vind ik niet uitvoerbaar. Hoe gaat dit nou verder, Anno? De provincie Friesland is wel een van de eerste die het duidelijk uitsprutsen had. Dus een aardige stier in de vijver, zo je ze kennen. Ja, ik in Den Haag werd bijgelijks toch het CDA ontrunnen op aanpassen, op bijstellen van de plan van minister Van der Wal. Ik denk wil dat het een beetje die kant op gaan zal. Want ja, oors dan hebben we en CDA en VVD levensgrote problemen in de oren naar de verkiezingen van provinciale steden van Takkenmier. Tegen dank, Anno.